Invitar um par de sprekers, qual está rendenang de bomisa funciona hobby alto, maneira presidente de Hoge Raad bem, nós temos a senhora Millie Schwengel também, que estava ex-staatsraad, é specialista também, conselheiro de lo que trata também com a relatie e EU. Nós temos, maneira bomisa tem panel professor Gert aus Índia, o senhor Hesbalin. Nós temos também presidente do gemeenschappelijke Hof, estava Maurice de Kort. E me mesa participar de panel também, e me mesa dar discurso, mas sinto em sala boa reactie, mas sinto que a gente estava escutando nós, hobby aandachtig, e me sinto também na zona participar com hobby bom simpósio. Tópico não al caso. Tópico não que mostra que verdade nós temos que trazer um tique de banana vale a pena para trazer banana pero cada com sua opinião e vamos chegar a algo junto sobre como viver nós todos eens que nós todos de acordo com o koninkrijk koninkrijk e nós também queda junto. Vandaag zal in dit symposium een belangrijk document, zo niet het belangrijkste document binnen het Koninkrijk der Nederlanden, onderwerp van bespreking zijn, het statuut. Het 70-jarig bestaan van het statuut is dan ook een mooi moment voor zelfreflectie waar we als landen binnen het Koninkrijk staan en waar we als landen naartoe willen. De preambule van het statuut vermeldt dat we als landen onze eigen belangen zelfstandig behartigen op voet van gelijkwaardigheid en op basis van wederzijds respect. Doen we dit en hoe? Het is mijn volle overtuiging dat de gelijkwaardigheid tot stand komt door simpelweg naar elkaar om te kijken en elkaar te zien. En dan echt zien staan. Nee, Aruba is geen Curaçao. En Curaçao is geen Sint Maarten. En Sint Maarten is geen Nederland. Het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk is echt anders. En hoe mooi is het dat we anders zijn. Die onderlinge verschillen is juist wat het Koninkrijk zo bijzonder maakt. Geen eenduidige aanpak, maar eerder toegespitst. Geen samenbundeling, maar elkaar individueel de aandacht geven. Wel samenwerken en gezamenlijk kansen benutten. Zie ons. Reflecterend op de afgelopen 70 jaar kan er gezegd worden dat we als Koninkrijk enorm zijn gegroeid. Er is vooruitgang en we zijn in ontwikkeling. Het kan soms verleidelijk zijn om mee te gaan in het dagelijkse cynisme. Doe het niet. We mogen trots zijn. En jazeker, er is ook veel werk nog te verrichten, want een koninkrijk behouden vergt meer dan een uitgesproken intentie. Het is keihard werken. Werken vanuit oprechte intenties. Werken vanuit respect voor de afzonderlijke rechtsstaten. Werken op basis van feiten en niet verhalen. Werken vanuit de overtuiging dat we, hoewel we verschillend als landen, ook gelijkwaardige partners zijn. Gezamenlijk hebben we nog wel wat werkzaamheden te verrichten. Immers, het statuut is niet zomaar tot stand gekomen, maar als gevolg van de felle kritiek van onder meer de Verenigde Naties op Nederland. Dit om maar te duiden dat het werk nooit af is. Zo is het mijn volle overtuiging dat aan de totstandkoming van een geschillenregeling gewerkt zal worden die past bij de visie van de landen, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Daarnaast zie ik het als een kans om een betere invulling te geven aan het begrip consensus op basis van artikel 38 van het statuut. Wanneer is er daadwerkelijk sprake van consensus? Hoe komt dit in de praktijk tot stand? Die insteek dient geoperationaliseerd te worden. En dan artikel 36. Elkander hulp en bijstand verlenen. Is dit voorwaardelijk? Zo te zien is er nog veel werk aan de winkel en zijn er dus nog veel kansen. In een tijd van conflict en oorlog is het des te meer waardevol om onderdeel te zijn van dit koninkrijk. Wij zijn hier trots op. Laten we gezamenlijk reflecteren op de afgelopen 70 jaar. En laten we dit vieren en van het verleden leren. Laten we gezamenlijk werken aan een gelijkwaardig en toekomstbestendig koninkrijk. Hard werken loont, maar chapa bien.